gaan, het is nu 9:30 ochtends en wij gaan zo een filmpje opnemen in de Wilhelminastraat. En dat is voor mijn liedje Hendrik Jan. En daarvoor heb ik allemaal leuke mannen geregeld. Maar we gaan een videoclip maken met Jora Rienstra. Die heeft een nummer gemaakt. En dan is de bedoeling dat we een one-taker maken. We zijn net geïnstrueerd wanneer we erin moeten, wanneer we eruit moeten. En het moet allemaal in één keer. Gaat niet lukken. Zullen we jou of... Ja. Kom in beeld lopen voor Jora. In beeld lopen? Ja, maar het is super vroeg. Dus ik had het eigenlijk liever niet gedaan, maar ja. Waarom had je het liever niet gedaan? Ja, ik heb wel liever terug in bed gelegen natuurlijk. Ja, wat heb je dan toch gemotiveerd om te komen? Jora zo aardig is. Ja. Ik ken Jora absoluut niet, maar elke reden om in een videoclip te spelen pak ik natuurlijk met beide handen aan. Blijf fotograferen terwijl ik... Ben je eigenlijk aan het filmen? Oh, ze making of, ja. Ze is op de Wilhelminastraat. Voor Hendrik Jan. En ik hoorde dat Jora wel aardig was en talentvol was, toen dacht ik, daar moet ik bij zijn. En nou ja, verder... Is dat het wel zo'n beetje? Dus ik sta koud te lijden voor Jora. En voor je cv. En voor mijn cv, ja. Want dat heb ik er nog niet op staan, een videoclip. Dus ik ben heel trots, nu al. Hoi. Nou, we gaan allemaal... Ik ga lopen en die mannen gaan allemaal komen in beeld met een paraplu. En daar ga ik dan onder schuilen. Ik zeg Jezus wat de leven. Ja, nee, je moet even een beetje uit. Een lampje in de paraplu. Hey, dit is fantastisch gedaan. Echt leuk hoor. I like it a lot. Nice acting. Nou ja, ik moet zeggen dat... Got good? Ik was een paar keer iets te vrolijk. Ik moest vrolijk zijn, maar ik was iets te vrolijk. Eerst vergat ik te dansen. Bo heeft me erop geattendeerd. Moest jij niet dansen? Oh ja, ik moest dansen. De straat waarvan Jora zegt, is een hele stille straat. We hadden twee Rio-auto's, we hebben een piepende scooter, we hadden fietsenophalers, we hadden een man in een blauw pak die irritant deed, maar voor de rest was het rustig. Bo, hoe vond jij het om mee te doen in een clip? Ja, een droom die uitkwam. Nee, ja? Het was heel leuk. Het was heel leuk, het ging allemaal goed. 6 keer hebben we hem opgenomen. En volgens mij zit er een hele mooie tussen.